Ja, dit is wel een prachtig mooi evenement. Als de top van het hutfietsen van de Broodaan naar Friesland helle kent. Prachtig parcours, mooie route, lange stukken, veel wind, althans voldoende wind om de zaak op de kant te trekken. Dus het zou wel eens een hele interessante koers kunnen worden. Ja, de eerste dagen met absoluut waaiers. Daar aan de voet van het trapje is de Sloveense kampioen Matej Mahorik. Etappes natuurlijk in de Tour de France dit jaar. En onder de bezielende leiding van nummer 61, Peter Sagan. Met Maciej Bodnar. Met een secondenspel dat met Sebastian Eano. 32 rijdt Tom Dumoulin. Ik prima heb geslapen en veel zin in heb. En verder gaan we het zien wat het waard is natuurlijk. Kasper Asgreen en het fenomeen. Ik ben blij dat ik hier ben. Het is de eerste keer dat ik deze ronde rijd, dus weer een nieuwe ervaring, dus ik kijk er wel naar uit. Negen, 8, 7, 6, jouwer, 3, 2, 1, 0, knal. Mannen succes, en dat succes in jullie nog steeds in de Benelux Tour. 21. To go. 5 seconds is the deadlock on the second group in the race. Aan de allerlaatste ronde. Ik wil niet meer, we hebben het hier. Maar Mahorik zit aan de Noord zie ik ook zitten. En daar op dit moment voor deze groep hier aan de finish passeert. Dat zijn één ronde dus van 13,5 kilometer. Als uiteindelijk de goede wire gevormd wordt, ben ik als laatste man mee. Dus ja, een beetje met geluk mee denk ik. En ja, uiteindelijk ook met goede benen. En dan was het een kwestie van gewoon vooraan te proberen blijven en me niet te laten verrassen. En ja, kan het mooi afmaken in de sprint. De etappe naar Koken komt uit België.